Ik zal het even losmaken. Ik zal het nog niet onthullen, want met de spanning... Wat heel je rijden voor spul? Playmobil. Het is een flinke collectie, ook het station. Ja, het is heel wat. En waarom staat jouw tuin vol met Playmobil? Omdat achter mijn schuur wordt verbouwd. En daar kan het even net niet in. Maar waarom heel zo volle Playmobil? Dat is een soort Playmobil museum. In wording. En al deze dozen en al deze poeden, is dat al je Playmobil? Het meeste wel. Dat is het laatst. Kijk. Heel ouderwets spul. Uit de jaren 70. Een bak vol met poppetjes, paarden. Dit is overigens geen Playmobil, maar het zat er gewoon tussen. En wat spreekt jou de sign aan? De creativiteit die je daarmee kan hebben. Je kan je eigen fantasie laten spelen. En is dit nou alles wat we hier zeggen? Nee, het is maar een klein gedeelte. Want er is ook een wall of Playmobil. Een wat? Een wall of Playmobil. Jou hebben een wall of Playmobil? Ja. Dan maakt ze jou eens wel heel nieuwsgierig. Mooi wij die ik zien. Ja, dat is best mogelijk. Dan zal ik even wat ruimte maken. Nou, hier is het. En even voor de duidelijkheid, we rennen nou naar jouw achtertuin. Ja. Ja, er is op het moment weinig tuin van te zien. Want het moet allemaal nog in een bakker verstopt worden. Ja, welkom in het toekomstig Playmobil Museum. En nu ga ik heel langzaam hier langs naar mijn topstuk. Van de week net binnengekregen. Een reuze Playmobil pop. Het beweegt allemaal. Het draait allemaal. En die heb ik net een aantal dagen binnen. En had je wel eens een moment dacht, het wordt misschien wat te vol, hè? Nou, het is een kwestie van bijhouden als het weer het toelaat. Maar zit het jou ook wel eens in het paard? Ik vind er altijd wel een pad tussendoor. Het is niet zo'n mooi beest, maar ik probeer zo flexibel als een slang te zijn. Waar gaan we nou heen? En we gaan naar het toekomstige museum. Alleen de skip met geld moet nog binnen. En mensen met 2 rechterhanden. Nou, hier is het schitterende toekomstige pand. Een beetje vervallen, maar nog niet uit elkaar gevallen. En hoe ben je eerst op kwam? Nou, ik woon daar al een tijdje in de buurt en ik denk van, nou, qua ruimte is het heel mooi. En het staat volgens mij al een jaar of 8 in verval. Ik denk van, als we daar nog eens wat aan kunnen doen, dan is het een mooie locatie. Wat is het plan? Nou, als iemand het buitenbeeld dit voor me vasthoudt, want ik denk niet dat ik het red.
Kom. Zo. Ja. Wacht even. Zo. En dan even een snapshot. En als je nou even mooi eens fantaseren, maaien, hoe moet het er uiteindelijk uitkomen te zien? Nou, dan moeten eigenlijk nog 2 minaretten naast. Dan maken we dan plaats ik er een gebedshuis bij. Dan heb ik enige aanloop. Maakt je nou een grapje of? Nou, ik moet mijn overburen ook tevreden houden. En wat is nou de vervolgstap? Want ja, je had het nou uitsprutsen, dit idee. Ja. Nou, daarmee ben je er nog net. Heb je, moet je nog naar de gemeente? Wat? Nou ja, ik moet eerst maar eens zien wie de huidige eigenaar is. Het schijnt dat het een makelaar in Noord-Holland is. Alleen, ja, er is nog geen naam van bekend. Wel wat ze willen gaan doen, ze willen het plat. Maar als we dat kunnen voorkomen... Want dan komen hier natuurlijk alleen maar dure huizen te staan waar niemand in wil. En hoe realistisch is de kans uiteindelijk dat dit museum er komt niet? Ach ja, als iedereen een vrijwillige bijdrage, een hand- en spandiensten kan leveren, dan kan ik het misschien op een been houden. Maar wat dat dan gaat, het is net alleen een fantasie van jou. Jou hebben we echt de hoop dat dit misschien wel slaagt. Ja? Ik heb genoeg materiaal om erin te zetten. Nou, daar luidt het hem net om. Ik moet alleen nog een paar oude tafels hebben. En dan kan ik los. Ik doe mijn ogen dicht. Gewoon een beetje dromerig. Nou ben je ook correct even mooi rijden in de auto naar het pand dat mogelijk het museum wordt. Je vertelde dat je ook autisme hebt, klopt dat? Dat is zeker. Kun je daar nog wat over vertellen? Ja, sommige mensen die denken dat het autisme per se een ziekte moet zijn. Maar het kan ook leiden tot creativiteit. En dat wordt niet altijd gewaardeerd. Mensen die het moeilijk begrijpen wat autisme inhoudt. Omdat je juist verschillende soorten hebt. En is deze Playmobil-sammeling en deze plan, is dat dan ook een uiting van dat autisme? Het is best mogelijk dat dat er sterk mee te maken heeft. Het moet van autisme tot realisme. En dat is nou de grote uitdaging. Ja, Nou, ik vind het wel mooi dat we even mooi mochten in deze plan en in deze fantasie die het nou nog werkelijkheid worden moet. ja. Nu nog even zien wat de donaties worden voor de deur.